Welkom opnieuw bij Omroep Zeeland. Tijd voor het weekoverzicht van het belangrijkste en opvallendste nieuws in Zeeland van deze afgelopen week. Met onder meer de schokkende zedenzaak in Waterland-Kerkje voor de rechter in Middelburg. Voor de rechtbank in Middelburg begon maandag de omvangrijke zedenzaak in Waterland-Kerkje. De mannelijke hoofdverdachte Pascal P. stelt dat er geen sprake is geweest van dwang bij het misbruik van de dochters van zijn vriendin, zei hij die dag in de rechtbank. Toch is dat volgens het Openbaar Ministerie wel degelijk het geval. Het Openbaar Ministerie eist dan ook 6 jaar gevangenisstraf en tbs met dwangverpleging voor de hoofdverdachte. Een stiefvader zou een steunfiguur in het leven van een kind moeten zijn. Daarnaast is de relatie tussen een stiefvader en een dochter van belang voor het later kunnen opbouwen van een eigen evenwichtige relatie met een partner. Maar in plaats van zijn stiefdochters verder te helpen opgroeien tot evenwichtige volwassenen, heeft hij hun onschuld afgepakt en hen fysiek, maar vooral geestelijk zwaar beschadigd. Volgens het Openbaar Ministerie heeft Pascal P. de 2 minderjarige dochters van zijn vriendin ernstig en veelvuldig seksueel misbruikt. Bovendien zou hij een van de dochters honderden keren door andere mannen hebben laten misbruiken op parkeerplaatsen in Zeeland en in Belgische parenclubs. De dochters werden veelvuldig gedrogeerd met slaapmiddelen, drugs en alcohol. De advocaat en de vader van een van de slachtoffers vonden de straf veel te laag. Maar de officier van justitie zei dat 6 jaar gangbaar is als je kijkt naar vergelijkbare zaken en dat hij rekening moest houden met verminderde toerekeningsvatbaarheid. Anders had de hoofdverdachte zeker een derde meer straf, 8 jaar, kunnen krijgen. Bovendien is de tbs steeds weer te verlengen. De advocaat van de man, van de verdachte, die vindt de straf juist weer te hoog. Die reden is dat de feiten onder invloed van diverse persoonlijkheidsstoornissen zijn gepleegd. En zoals de psycholoog ook oordeelde, dit heeft de vrije wil beperkt. Aldus stelt de verdediging zich op het standpunt dat wanneer wordt gekomen tot een bewezen verklaring en wordt bepaald dat de cliënt ter beschikking dient te worden gesteld met verpleging van overheidswegen, de straf die daarnaast wordt opgelegd dient te worden beperkt tot de tijd die hij reeds in voorarrest heeft verbleven. De Westerschelde-ferry wordt niet overgenomen door de NV Westerschelde-tunnel. De Raad van Commissarissen en de directie van de tunnel willen niet dat de veerdienst tussen Vlissingen en Breskes meegesleurd wordt in de politieke discussie die er op dit moment is over het tolvrij maken van de tunnel. In plaats van een overname blijven de bedrijven wel nauw samenwerken. En dat gebeurt onder meer door een manager van de tunnel deels in te zetten voor directietaken bij de veerdienst. Waar vuurwerk tijdens de komende jaarwisseling verboden is, geldt dat niet voor karbietschieten. Nog niet, want als het aan de bond van de BOA's ligt, moet ook deze traditie verboden worden komende 31 december. In Zeeland wordt jaarlijks op een aantal plaatsen met karbiet geschoten. De verwachting is dat het dit jaar wel eens veel populairder zou kunnen gaan worden als alternatief voor vuurwerk. Het sluiten van dagbestedingen voor mensen met een handicap door corona heeft een enorme impact en moet zoveel mogelijk vermeden worden. Dat zeggen gehandicaptenorganisaties in Zeeland na een terugblik op de eerste golf dit voorjaar. Nu, tijdens de tweede golf, proberen ze zoveel mogelijk door te laten gaan. Sluiten gebeurt alleen als het echt niet anders kan. Gewoon een leuk werk om ze te slopen. Ja, lekker met mijn handen bezig zijn. Dit is Ferry. Hij is aan het werk op de stadsboerderij van het Gors in Goes. Hij komt hier ontzettend graag. Heel leuk. Ik had hier reuze naar mijn zin. Ook collega Stefan werkt er graag. Tijdens de eerste golf was alle dagbesteding dicht. Thuis zitten vonden de mannen helemaal niets. Niet leuk. Wat was er niet leuk aan? Om mijn kamer te zitten. Een hele week. Ik vind het soms dat saai. Maar ik kan niet zo een hek klimmen nog. Nee joh. Het is tijdens de tweede golf anders dan tijdens de eerste. Open blijven waar het kan, dicht als het echt moet, is nu het devies. Uit allerlei onderzoeken blijkt dat mensen die zinvolle daginvulling hebben, dat die minder zorgbehoeften hebben. Dus dat die gewoon lekkerder in hun vel zitten, minder probleemgedrag vertonen. 'S'avonds ook gewoon moe thuiskomen. En verveling is natuurlijk een van de ergste dingen die er is, ook voor mensen met een beperking. Toch is het elke keer weer de balans zoeken. De boel niet weer op slot, maar veel zieken is ook verre van wenselijk. Dus gezondheid is een hele belangrijke, maar welzijn is ook een hele belangrijke. Dus hoe kunnen we de maatregelen nou zo organiseren dat toch cliënten bezoek kunnen blijven ontvangen, kunnen blijven logeren bij vaste mensen.
En ten alle tijden proberen die dagbesteding zo ver mogelijk open te houden. De gemeente Tholen wil niet dat de snelheid op de Philipsdam omlaag gaat van 100 naar 80 kilometer. Omdat er op de weg herhaaldelijk ernstige verkeersongevallen waren en vanwege groot onderhoud wil de provincie de snelheid wel terugbrengen van 100 naar 80 op deze weg tussen de Grevelingendam en Sint-Philipsland. Maar volgens de gemeente wordt het dan een te langzame weg voor alle schoolbussen en automobilisten die vanaf Tholen richting Goeree en Schouwen-Duiveland rijden. In de Oosterschelde bij Stavenisse is een zeepaardje gezien dat zich heeft vastgeklampt aan een deel van een vislijn. Duiker Rob Dekker uit Noordwijk spotte het dier op 12 meter diepte en maakte er een filmpje van. Dat werd opgepikt door de website duikersgids.nl. Dekker kreeg veel reacties op zijn video. Verschillende mensen doen het denken aan een foto van een zeepaardje met een wattenstaafje in de buurt van Borneo. Die foto ging in 2017 de hele wereld over. De rechtszaak tegen de 44-jarige moeder uit Terneuzen die haar 2 dochters jarenlang seksueel zou hebben laten misbruiken door haar vriend en door anderen, is woensdag stilgelegd. De advocaat van de vrouw vindt dat de rechtbank partijdig is. Er zou te weinig rekening worden gehouden met de gezondheid van de vrouw die nierproblemen heeft. En de advocaat heeft de rechtbank daarom gevraagd. Nu moet eerst een zogeheten wrakingskamer beoordelen of deze rechters de zaak gewoon kunnen blijven behandelen. Maandag werd tegen de 47-jarige vriend van de vrouw 6 jaar cel geëist en tbs. Er zijn coronatests over in Zeeland. Elke week 5000 maar liefst. Dat meldt de GGD. Men maakt zich daar zorgen over het teruglopende aantal mensen dat zich laat testen op het coronavirus. En roept op om je toch echt vooral te laten testen. Dat zou nu allemaal razendsnel gaan. Ik ben bang dat mensen tegenwoordig misschien nog met de slechte berichten van voorheen in hun achterhoofd, van de lange wachttijden, et cetera, denken ik ga me pas testen als ik heel ziek ben. Maar de wachttijd is inmiddels ontzettend kort, korter dan die ooit is geweest. Dus dat is al lang achterhaald. Dus we willen graag dat iedereen met enige verkoudheidsklachten, ook al is het alleen maar keelpijn, zich laat testen. Want ik kan bijna niks hebben, maar wel mijn oma in het ziekenhuis doen belanden. Als het aan de ChristenUnie in de Tweede Kamer ligt, wordt er geen tol meer geheven voor een rit door de Westerschelde-tunnel. De partij wil dat het kabinet onderzoekt hoe de tunnel zo snel mogelijk tolvrij gemaakt kan worden. Eerder pleitte de PvdA al voor een jaar tolvrij op proef. En ook sommige andere partijen willen de tunnel sneller tolvrij maken dan in 2033. Een beslissing is er nog niet, die wordt later dit jaar verwacht. Na een uitzending van Opsporing Verzocht zijn er 12 tips binnengekomen over mogelijk corrupte medewerkers in de Vlissingse haven. Deze zomer werd een aantal mensen opgepakt voor het importeren van cocaïne. En de politie vermoedt dat meer havenmedewerkers aan de drugshandel meewerkten. Vandaar de oproep. Er wordt aan de slag gegaan met de nieuwe tips. Tholen heeft een nieuwe burgemeester. Marleen Seibers kreeg de ambtsketting om. Ik heb het al een paar keer vanavond gezegd. Hier staat echt een blij mens en ook een hele dankbare burgemeester. Die met heel veel enthousiasme nu eindelijk mag beginnen. Marleen Seibers stelde zich gisteravond voor aan de gemeenteraad en gaf gelijk een waarschuwing. Ze praat dan misschien geen Zeeuws, maar ze kan het wel goed verstaan. Want Seibers man komt uit Zeeuws-Vlaanderen. Een tekort aan griepvaccins dreigt. Huisartsen hebben wel meer vaccins in huis gehaald, maar er zijn waarschijnlijk nog meer mensen die dit jaar de griepprik willen. Nu wordt de balans opgemaakt. Is er nog genoeg voor iedereen? Het wordt spannend. Duizenden mensen hebben bij de huisarts de griepprik gehaald. Zoals hier in Middelburg bij een huisarts die dit jaar een coronaproef looproute heeft ingericht. Kom maar verder. Oké. Welke arm? De meeste patiënten halen de griepprik elk jaar. Want ik ben niet zo medisch onderlegd om te zeggen van ik doe dat niet. Dus ze zullen dat niet voor niks zo verzonnen hebben. Dus ik denk, ik ga er gewoon om en ik ga ervan uit dat het helpt. Net zoals ieder jaar, dus nu ook. Niet getwijfeld? Nee hoor, nee. Ben ik in ieder geval ergens tegen beschermd. Ja, hoop ik. De praktijk krijgt dit jaar wel veel meer telefoontjes met vragen over de griepprik. Er zijn wel veel mensen die belden. Ik heb hem jarenlang geweigerd en ik wil hem nu wel. Kan dat? Mag dat? Mensen hebben heel veel gebeld. Ook wat zijn de voor- en nadelen? Zal ik het wel doen? Zal ik het niet doen? Dus
Ja, er was wel veel vragen. Met een extra campagne is landelijk opgeroepen om de griepprik te halen. Juist nu. Een grote griepepidemie kan de zorg nog verder overbelasten. Huisartsen hebben daarom dit jaar zo'n 15% meer vaccins in huis gehaald. Ja, is gebeurd. Dankjewel. Graag gedaan. We verwachten nog wel echt dat er een golf gaat komen van echte griep. Althans, dat weet je nooit, maar goed, dat zou wel kunnen. En dan is het in deze tijd natuurlijk wel van belang om je daartegen te beschermen. Hier kan je tegen beschermen, tegen corona natuurlijk nog niet. Vorig jaar heb ik hem overgeslagen, maar ja, ik denk dat het toch wel belangrijk is eigenlijk. Zo. Ja, vooral nu ook, met deze tijd. Ik werk ook als kapper, dus ik werk met oudere mensen vooral. Dus. Ik dacht wel dat ik hem echt moest halen dit jaar wel. Maar afgelopen jaar heb ik het niet gedaan. Dit jaar dacht ik wel van, wel belangrijk, zeker met corona nu. Ja, omdat ik toch extra voorzichtig ben wat betreft mijn gezondheid. Zwembaden moesten 2 weken dicht om coronabesmettingen tegen te gaan. Maar donderdagochtend mochten ze weer open. Wat een opluchting was dat voor Zeeuwse zwemfanaten. Zoals hier in Kruiningen. Daar waren de 55-plussers blij dat ze weer samen het water in mochten. Nou, leuk om met anderen te zijn op afstand. En gewoon bewegen onder water, dat is geweldig. Wat heeft u precies gedaan in de tijd toen het dicht was? Veel wandelen, veel buiten zijn, in de tuin werken, bezig zijn. Fantastisch dat het weer open is. Declan Korstens van 10 verzamelt stenen en deed een bijzondere vondst op het strand van Vlissingen. Hij vond een vuistbijl, maar dacht eerst eigenlijk dat het niet zo'n speciale steen was. Op het begin niet, maar nu vind ik het wel bijzonder, denk ik. Declans oom werd ingeschakeld, want die is archeoloog. Het is een steen uit de oude steentijd. Het is minimaal 40.000 jaar oud, gemaakt door een Neandertaler. En zo'n vuistbijl, wat eigenlijk een soort Zwitsers zakmes was voor een Neandertaler, is zeldzaam. Ze worden niet zo vaak gevonden. Declan weet dan ook wel wat hij ermee gaat doen. Ik denk dat ik hem gewoon bij mijn ooms werk laat, want het is wel heel kostbaar, dus ik kan hem niet zomaar op mijn kamer leggen. De Zeeuwse recreatiesector heeft het afgelopen seizoen een flinke klap gekregen. Dat blijkt uit een enquête van het kenniscentrum Kusttoerisme. Een groot gedeelte van de horeca denkt financieel in de min te blijven dit jaar. En waar de campings en vakantieparken nog veel hebben kunnen goedmaken in de zomer en nazomer, zijn de hotels en groepsaccommodaties diep in de rode cijfers gedoken. Tot 3 keer toe dit jaar stak het kenniscentrum Kusttoerisme de thermometer in de Zeeuwse recreatiesector. Op de laatste vragenserie reageerden ruim 350 bedrijven. En we zien dat veel ondernemers aangeven het jaar af te sluiten met een negatief resultaat. Horeca, ruim 60% negatieve cijfers aan het einde van het jaar. Dat geldt ook voor dagattracties bijvoorbeeld. In de verblijfssector is het beeld wat anders. Als je kijkt naar campings, bungalowparken en dergelijke, daar komt echt het overgrote merendeel toch wel uit op zwarte cijfers. Dat merkte onder andere deze campinghouder. Hij zag zijn klanten eerder komen. Terwijl het bij mij normaal pas altijd vanaf half juli echt vol is, was het nu vanaf begin juli al vol. En tot eind augustus, zelfs tot half in september, dat het nog gewoon vol was. En dat is gewoon heel positief geweest. Maar er is een heel specifiek segment, zijn de hotels, maar vooral de groepsaccommodaties, die hebben een heel moeilijk jaar gehad. We hadden in het eerste half jaar, even voor de branche gesproken, 90% omzetverlies. In de zomer was dat wel 50-60% omzetverlies. En nu zitten we natuurlijk weer met een enorme leegstand, zoals je hier ook kunt zien. De pijn bij de groepsaccommodaties zit er maar in dat een verloren voorseizoen deze zomer niet goed te maken was met het hoog- en naseizoen. Mijn eigen planbord was zomers, voor de zomer, met alle groepen die ik ieder jaar heb, was helemaal leeg. Daar zijn wel weer andere groepen voor teruggekomen, maar kleinere groepen voor kleinere prijzen. En door angst voor corona en de strengere lockdownmaatregelen ziet de toekomst er bleekjes uit. Het perspectief voor de groepenmarkt is heel slecht. Doordat men gewoon heel voorzichtig is met boekingen. En doordat de eigenlijke klap, die moet dus nu nog komen. Een gespecialiseerd onderzoeksteam is in de watergangen tussen Waterland-Kerkje en Cassant op zoek naar niet gesprongen explosieven uit de Tweede Wereldoorlog. Het waterschap Scheldestromen wil in totaal 18 kilometer sloten gaan onderhouden. We willen volgend jaar gaan baggeren om de waterkwaliteit te gaan verbeteren. En we willen natuurlijk dat het ondergrond zo schoon mogelijk is. Het onderzoeksteam zoekt met sonar naar eerder onderzochte plekken waar misschien explosieven liggen.
Tot nu toe hebben we aangetroffen een 4,2 inch mortiergranaat en enkele staartstukken van een 4,2 inch mortiergranaat. Dat zijn deze. Tevens hebben we aangetroffen een lanceerpijp van een Panzerfaust 30 en dat is deze. Het mortier wordt binnenkort geruimd door de EOD en begin december moet het onderzoek zijn afgerond. Een combinatie van hoog water en harde wind heeft er hier in Zoutelande voor gezorgd dat flinke stukken strand zijn afgeslagen. En bij een strandovergang in Vlissingen zijn betonnen platen kapot gegaan, laat het waterschap Scheldestromen weten. Het waterschap neemt de schade op en laat de kapotte platen vervangen. Volgens Scheldestromen valt de zandafslag wel mee, maar wordt de stand van zaken voortdurend geïnspecteerd. Basisschool Acaciahof aan de Zuidsingel in Middelburg gaat dicht. De school in de binnenstad heeft te weinig leerlingen om open te blijven. De andere locatie aan de generaal Heek-Will-Smithlaan, die blijft wel open. En daar gaan de leerlingen van de Zuidsingel na de kerst gefaseerd naartoe. Na de zomervakantie zal de school dan helemaal gesloten zijn. Ouders hadden bij het schoolbestuur aangegeven liever naar de andere locatie van de Acaciahof te gaan, omdat er aan de Zuidsingel te weinig leerlingen overbleven. Wie had verwacht dat er 9 maanden na de lockdown een geboortegolf zou volgen, komt in Zeeuws-Vlaanderen bedrogen uit. Daar worden de komende maanden juist minder kinderen verwacht. Een lockdown is blijkbaar geen goed moment voor gezinsuitbreiding. Ik vermoed dat dat juist toch eigenlijk meer spanning met zich mee heeft gebracht. Dat ze het misschien niet aandurfden, ik weet het niet. De zwangeren zijn er nog steeds wel en de aantallen zijn er ook nog wel. In april volgend jaar wordt wel een geboortegolf verwacht. Dat zijn kindjes die verwekt zijn toen de coronaregels weer werden versoepeld. Stelletjes kregen weer vertrouwen in de toekomst. Ik vermoed eigenlijk dat ze toen dachten van nou, dan durven we het zelf eigenlijk ook wel meer aan om er toch voor te gaan voor een kleintje. En daarmee hebben we de week weer doorgenomen wat betreft het Zeeuwse nieuws. En bent u weer helemaal op de hoogte. Fijne avond nog.